stuff that got us to fan, the folks in the Serena with the hand. And then I hear start going to go on a fan to get was dichtbij, zeg maar, dus het bleef een goede gelegenheid om dat onderdeel te maken van de onafhankelijkheidsviering. Het is dus allemaal voorbereid en zoals Hans dat zelf zou zeggen, is van dat ik de ziel onder mijn armen heb meegenomen naar Suriname in een tas. Maar er was dus natuurlijk, er moest voldaan worden aan heel veel formaliteiten, voor zij die dat weten. Verzekering en toestemming van justitiële autoriteiten. Het zijn allemaal processen dus die eerst moesten worden doorlopen voordat de urnen naar Suriname konden komen. En we hebben dus op 21 november 2006 hebben we dus een grafmonument opgericht en daarin 21 november is het, hebben we dus de urnen bijgezet in het grafmonument dat is opgericht. En het grafmonument staat aan de Dr. Sophie Redmondstraat op het terrein van dat het nu is de nationale het nationaal crematorium op dat terrein staat het grafmonument van Trefosa en ook de urnen van zijn vrouw zijn daarbij gelegd. Het was een heel mooi en plechtig moment. We hebben heel veel ondersteuning gehad, zowel nationaal als internationaal. En zoals de familie dat zelf aangaf, dat ze geen waardigere bijzetting, zoals sommigen dat ook typeren, begrafenis, herbegrafenis van Trefosa, maar dan in de Surinaamse bodem kunnen voorstellen. En we hebben dan op de dag daarna hebben Hans en ik de stichting opgericht. Ik maak volgens mij hier een foutje, als het dezelfde dag was of de dag erna, maar nee, sorry, niet de dag erna, het jaar daarna, op dezelfde datum, hebben we dan de stichting opgericht. Dus de stichting bestond vorig jaar 10 jaar en we hebben dus in de 10 jaren hebben wij natuurlijk eerst de samenstelling van het bestuur. En dat moest ik ook aangeven. Het bestuur bestaat uit mijn persoon als voorzitter. De heer Karan Ramsoen de Simius, ondervoorzitter. Ik geef u de statutaire bestuursleden uit. Meneer Hans Breeveld, mevrouw Aaron Dens, mevrouw Yvna Vrede zijn de bestuursleden. En dan hebben we in de statuten voorzien, ook in de Raad van Commissarissen, Raad van Toezicht moeten geven. Zodat die jongeren onder controle gehouden konden worden. En daar heb je dus meneer Hein Eersel in als voorzitter. En daarnaast meneer Carlo Jagmanansin, Sintje Abrahams. Allemaal namen denk ik die u wel bekend zijn. En met het bestuur en de Raad van Toezicht werken dus samen aan de activiteiten van de stichting. Twee vaste activiteiten van de stichting zijn de jaarlijkse Trefosa-lezing en tweejaarlijks reiken we dus de cultuurprijs uit aan een Surinamer die zich op uitzonderlijke wijze verdienstelijk heeft gemaakt. Voor de prijs betreft zijn de laureaten afgelopen was Jeet Narayan. We hebben dan vervolgens, daarvoor hebben we Rappa, mevrouw Celestine Raalte, Ismene Krishnadat en Frans Olivier, dat zijn de laureaten van de Trefosa Cultuurprijs, ook namen die u kent. En jaarlijks houden we de lezing, de Trefosa avond wordt het ook wel genoemd, en op de avond is de hoofdnoot, de lezing, die daar wordt verzorgd.
En er is gevraagd van hoe selecteren jullie de mensen voor de lezing? Ik zie mevrouw Bobardan hier, die heeft ook een van de lezingen mogen verzorgen. En ik denk dat we in het kaliber van mevrouw Bobardan altijd hebben aangehouden. We hebben naast mevrouw Bobardan hebben we dus haar meneer Venetiaan, meneer Eddie van der Heels, meneer HBSL dokter, HBSL heeft de eerste lezing gehouden. Utenhover, die heeft de zesde lezing gehouden. Meneer Marshall, die heeft vorig jaar, Edwin Marshall, dokter Edwin Marshall, mag ik ook dat zeggen, heeft de achtste lezing gehouden. En dan heb ik denk ik het rijtje afgesloten met allemaal geweldige sprekers. En dit jaar hebben we dus gehad die Stelentijde Bos die hier in ons midden is en straks ook het woord zal voeren, heeft ook de lezing gehouden. De keuze voor de sprekers, de leidende persoon daarbij is dokter Eerser zelf. En hij heeft de vrijheid namens ons in de Raad van Toezicht om na te denken wie we gaan vragen om de volgende lezing te houden. En dan hebben we een bijeenkomst en dan brengen we alle namen samen die zijn voorgesteld en er wordt dan een keuze gemaakt wie de lezing gaat houden. En we geven alleen maar een richting aan. De mensen die we uitkiezen, kiezen we op basis van hun deskundigheid, hun kennis over Trifosa. En dat kan ook kennis zijn die wordt samengebracht door onderzoek in onder andere het Nationale Archief. Mensen die maatschappelijk hun sporen hebben verdiend, maar vooral ook mensen die een heel evenwichtig, doortastend, maar ook op onderdelen een nieuw verhaal kunnen vertellen over de Surinaamse literatuur, de Surinaamse geschiedenis, maar natuurlijk in relatie tot Trifosa zijn gedachtegoed. En het is ons tot op dit moment goed gelukt om jaarlijks de lezing te houden. En een bijzonderheid daarbij is dat we zelf ook jaarlijks, een jaar daarop, van mevrouw Wijkenbos, de brochure van de lezing van mevrouw Wijkenbos komt uit op 15 januari 2018. Dat is de traditie die we hebben opgebouwd. En met de uitgave van de brochures hebben we niet alleen maar de lezing vastgelegd, maar daarmee hebben we dus ook belangrijke mensen die hun gedachten op papier hebben gezet over Trifosa, over de Surinaamse literatuur en cultuur, dat als naslagwerk kan dienen. En daarom is het dus dat naast de verkopende oplagen, dat we dat dus ook aanbieden aan de bibliotheken of instellingen waar mensen dus kunnen, waar mensen terecht zijn voor informatie, naslagwerk, om een bepaald onderwerp die ze willen bestuderen, om zich in elk geval met die informatie te verrijken, om zo goed voor de dag te komen. Belangrijk is ook te zeggen dat dit jaar de informatie, hoe zeg je dat? De file, het digitale archief ja, van meneer Trifosa. Het archief van meneer Trifosa is gedigitaliseerd door het Nationaal Archief. Zijn archief werd naar Suriname gebracht door mevrouw Cynthia Abrahams. En aangeboden op de dag van de opening van het Nationaal Archief. Daarmee werd ook een zorg weggenomen dat de stukken in een goed en adequate ruimte kunnen worden opgeslagen. Dus dat kon met de opening van het nieuwe archief. En daardoor kon dus het archief daarna, althans, aan de slag. En we hebben afgelopen
twee weken terug hebben we van mevrouw Jean Foo, als nationale archivaris, dan digitaal de archief van meneer Trefosa mogen krijgen. Dus dat is natuurlijk ook prettig om te nagaan van hoe dat eventueel op de website kan worden geplaatst. Maar dat is een besluit dat door het Nationaal Archief zelf wordt genomen. Ik heb, al pratend alle vragen al beantwoord. Nee, nog het laatste van hoe komen wij aan de mensen die we de prijs toekennen. We hebben een procedure. Er zijn, dacht ik, 6 pagina's aan informatie die men moet doornemen om te komen tot voordracht voor de cultuurprijs. En dan wordt er een jury ingesteld en de voordrachten worden dan beoordeeld. Belangrijk is dat we bij de toekenning van de prijs, althans dat is een van de voorwaarden, is dat iemand toch wel over een vrij lange periode zich verdienstelijk moet hebben gemaakt. Maar we hebben het teruggebracht naar 3 jaar, maar er wordt dus ook wel gekeken naar wat er is geweest. En als we dus kijken naar de laatste persoon die we geloofd hebben, is dat meneer Gintarijn. En dan zien we dat op het stuk van Tsunami, dat onder andere dat meneer Gintarijn een uitzonderlijke prestatie heeft geleverd. Waarmee ik tegelijkertijd ook wil aangeven dat we niet alleen maar kijken naar het aspect van Tsunami. Ja? We kijken veel breder dan dat, omdat Suriname een heel metalig land is. En we weten allemaal dat in de Surinaamse talen er heel veel cultuurgoed is opgesloten, is opgeborgen. En pas wanneer schrijvers daarmee aan de gang gaan, pas wanneer schrijvers bezig zijn, kunnen we een aantal dingen ontdekken en de mogelijkheden voor gebruik van de taal. En wat dat betreft, om enkele te noemen, heeft Jeet Narayan zich wel heel goed van zijn taak gekweken. Het is belangrijk voor ons dat we natuurlijk de avonden gaande kunnen houden. En we hebben al 10 jaar in Self-Reliance hebben we een uitstekende partner die ervoor zorgt dat we in een keurige omgeving de avonden kunnen organiseren. En zij stellen dus ook de geldprijs, 2 jaarlijks stellen ze de geldprijs behorende bij de cultuurprijs ter beschikking. Dus een paar duizend die er ter beschikking worden gesteld. Daarnaast een oorkonde en natuurlijk ook een trofee. Dat zijn dus de 3 elementen van de cultuurprijs. We hebben vaak kritiek gehad dat we een beetje elitair zijn. Dat is het niet. Zeker op het stuk van die worsteling die we steeds weer hebben om de lijst te maken van mensen. De lezingen zijn toegankelijk alleen maar op uitnodigingen. Maar we bieden dus wel de ruimte dat mensen zich kunnen opgeven. Maar we moeten dus tegelijkertijd ook mensen vragen de volgende keer eerder zich te melden om aanwezig te kunnen zijn. Het is een literaire avond en we behouden dat graag. We zouden het fijn vinden als Self-Reliance meer dan 100 zitplaatsen had. Maar we kunnen ook niet naar Nice gaan, want dan verlies je dan het karakter van de literaire lezing. Dus dat is wat we dan zo proberen te doen. En gedurende het jaar hebben we dus kleinere activiteiten, lezingen op scholen, bewustwording, discussies hebben we op scholen, vooral de pedagogische scholen, proberen we te betrekken in onze activiteiten.
en meestal hebben we rond de onafhankelijkheid de expositie in het Nationaal Archief. En we hebben dan ook nog bij op IGI's van de onafhankelijkheid hebben we meestal een grotere expositie met activiteiten voor kinderen. We hebben vorig jaar tot slot hebben we de Henry Frans de Seel het Schrijversfonds opgericht. En we zijn dus nu bezig met het uitwerken van procedures om te komen tot financiering van schrijvers die hun die hulp nodig hebben, financiële hulp, om hun productie op de markt te brengen. We zijn vorig jaar daarmee begonnen, maar u begreep dat alle begrotingen die er waren gemaakt, dat die begrotingen op dit moment herzien moeten worden, omdat de economische situatie een beetje anders is geworden dan toen we begonnen. Maar we hopen in ieder geval medio dit jaar, ook al is het maar twee schrijvers te kunnen helpen om hun productie op de markt te brengen. Maar daarvoor moeten we de procedures ook uitwerken, want we verlenen wel de financiële medewerking aan de ene kant, aan de andere kant willen we niet komen aan de autonomie van schrijvers, maar we willen dus wel ervoor zorgen dat als er een uitgave is dat door ons wordt gefinancierd of ondersteund, dat tenminste als dat boek wordt gepresenteerd en het is in Torico, zodat we een volle zaal mogen verwachten. Dus we gaan voor kwaliteit met andere woorden. Dus in dat opzicht zult u nog heel veel van ons horen. Dat is in het kort de Henry Frans de Zinsstichting. Dank u wel.